Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand en Ons Huis Reuver. Hallo allemaal, fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag op deze woensdag 24 november. En zo zitten we vooral in het midden van de week en een beetje een roerige week met de kwestie rondom Jos van Rij en natuurlijk zijn vertrek. En ook het vertrek van Ricardo Offermans, de burgemeester van Meersen. Daar gaan we het straks over hebben, maar we hebben natuurlijk nog heel veel meer. Want met Saskia Thijssen en Jolanda Pluimakers bespreken weer het grote gevaar van dierenverzamelaars. En Paul Welen en Irma van Hoof komen ons alles vertellen over de 15e editie van de Li-Li-Li-Dag. En afgelopen weekend was hij te zien tijdens de Battle van The Voice of Holland met als resultaat toegang tot de live shows. En wordt zien de nieuwe winnaar van The Voice of Holland. Dat gewoon wel zien. Ze is in ieder geval bij ons Ninja van Dijk en natuurlijk de mannen van de band. Dat en heel veel meer in Limburg Vandaag. Maar als allereerste zijn we natuurlijk ontzettend nieuwsgierig wat we in het nieuws kunnen gaan verwachten. En daarvoor schakelen we over naar Marcel Penders. Ja, Patty, natuurlijk de kwestie van Rij, die emmert nog even na, want het heeft opnieuw een slachtoffer gekost. Ricardo Offermans, die de burgemeester in Meersen, die heeft namelijk gisteravond gezegd dat er opstapt, want hij voelde zich toch wel geschaad in het vertrouwen. En dan even slecht nieuws voor de natuur, want bij de Rode Beek in Sittard er zijn duizenden vissen om het leven gekomen omdat er immers een giftige stof in het water gegooid heeft. Maar we hebben nog wat positief nieuws, dan gaat het met name om de sport, want Jan Versleij, de trainer uit Venlo, die heeft een nieuwe club. En welke dat is, dat hoort je straks op het hele uur bij In het Nieuws. Dankjewel Marcel, dat straks in het nieuws. Ja, ze zeggen wel eens dat engelen niet bestaan, maar ik ben er absoluut van overtuigd dat er twee bij mij op de bank zitten. En ik denk dat Edwin de Porter helemaal met me over eens is. Want ze geven namelijk al hun luxe op voor het helpen van anderen. En dan heb ik het over Jeroen Stijlen en Dorothee Dirks. Welkom. Ja, Edwin de Paul, jij zit er natuurlijk ook bij. We gaan zo met jou ook praten. Maar jongens, ja, jullie zijn begonnen met een heel bijzonder project. En daar wil ik alles van horen, Edwin. Sorry. Ja, Jeroen. Zoveel namen, hè? Ja, nou ja, we zijn een soort van kringloopwinkeltje begonnen. Dat gaat per 1 november open. En met de opbrengsten daarvan, daar vangen wij dak- en thuisloze mensen mee op. En mensen die hulp nodig hebben. Ja, maar Dorothee, het is een heel bijzonder project. Want het blijft niet alleen maar bij de kringloopwinkel, hè? Nee, het is een Emmaus. Een Emmaus woon-werkgemeenschap. We gaan ons in Roermond vestigen. Emmaus zit wereldwijd. In Nederland zitten op dit moment 10 woon-werkgemeenschappen. En ons doel is om mensen die tijdelijk een steun in de rug hebben, die tijdelijk problemen hebben, geen onderdak hebben, om die een veilige thuis te bieden. In ruil daarvoor werken ze bij ons in de kringloopwinkel. En kunnen wij vervolgens van de opbrengsten van de kringloopwinkel kunnen wij onze bewoners onderhouden qua zakgeld, eten, onderdak, de ziektekosten betalen. Dus dat is het doel van Emmaus, om mensen een kans te geven om zich weer te herstellen en hun leven weer op de rit te krijgen. Maar ik kan me voorstellen dat mensen thuis nu denken van jeetje, waarom geef je je eigen leven eigenlijk op voor het helpen van anderen? Ja, dat klinkt wel heel zwaar, want wij doen het ook uit egocentrische redenen. Ik ben altijd zelfstandig ondernemer geweest. Dus wij weten hoe het ook is om wel iets te besteden te hebben. Maar goed, daar konden we niet helemaal ons geluk in vinden. Toen zijn we een goed jaar geleden zijn we in aanraking gekomen met Stichting Emmaus in Tegelen. Daar hebben we ook bijna een jaar, hebben we daar ook onze werkzaamheden verricht. Ja, en dat sprak ons zo aan. Dat gaf ons zo'n goed gevoel. En toen dachten we van ja, waarom gaan we dat ook niet voor onszelf erbij doen? Ja. Nou, wij werken ook graag samen. En Jeroen is ondernemer, altijd geweest. En ik heb wel een sociale hulpverleningsachtergrond. En ik vind het heerlijk om het te combineren, want ik kan de mensen begeleiden, ik kan de vrijwilligers, die komen ook dingen halen.
En Jeroen is heel erg belangrijk, omdat ook er moet geld verdiend worden. Ja. Dus de combinatie is perfect. Ja, nou, het klinkt heel mooi. Ja. Edwin, jij bent bij hun terechtgekomen. Hoe is dat gegaan? Want jij bent bewoner, hè? Ja, inderdaad. Ik ben een maand of 10 geleden ben ik inderdaad ook thuisloos geraakt door allerlei omstandigheden. Geen drugs of drank of dergelijke, maar ja, wat terzijde, daar ben ik toen in aanraking ook met Emmaus via gekomen. Daar ben ik hun tegengekomen. Ja. En ja, dat is me eigenlijk ook zo goed bevallen, het Emmaus idee en dergelijke ook, dat ik besloten heb om inderdaad ook hun een stukje te helpen en erin ook mezelf natuurlijk te helpen. Hoe zou jouw toekomst eruit zien zonder hulp van Dorothee en Jeroen? Ik denk dat ik gewoon op straat had geleefd, heel simpel gezegd. Ja. Ja. Wat doet dit met jou, dat zij dit nu oprichten? Ja, dat is geweldig natuurlijk. Ja, dat je mensen inderdaad, ook net als ik, die even geen kant op konden, dat je die toch inderdaad kan helpen en over die drempel weer heen kan helpen. Dat je weer een normaal mens bent, heel simpel gezegd. Dorothee, Edwin zei het net al, geen drugs- en drankverleden. Is dat ook een vereiste voor de mensen die bij jullie onderdak kunnen krijgen? Ja. Drugs- en drankverslavingen kunnen wij niet handelen. De woongroep moet veilig zijn voor iedereen. En wij zijn wel hulpverleners, wij zijn wel een soort begeleiders. Maar wij hebben geen professie om bijvoorbeeld drugs- en alcoholverslaafden echt te helpen. Die moeten op een andere plek zijn. De mensen die bij ons wonen, die werken ook echt 40 uur per week met ons mee in de kringloop. Ja. En daar moeten ze ook wel capabel voor zijn, daar moeten ze ook kunnen. Maar wij werken wel heel nauw samen met andere hulpverleningsinstanties. Dus als wij bijvoorbeeld mensen bij ons aanbellen van goh, ik heb een probleem en ik ben thuisloos, dan gaan we eerst kijken van ja, waar is het probleem? Kunnen wij daar überhaupt? Hè? Hebben wij daar de know-how voor? En wat Dorothy ook zegt, het moet altijd in het belang van de groep zijn. Het gaat wel om de complete groep. En als we daar een te zwaar individu bij krijgen, zeg maar, dan gaan we wel voor zo'n persoon zoeken naar waar zou voor jou de beste plek zijn of een betere instantie zijn om jou weer vooruit te helpen. Ja. Maar jullie wonen met z'n allen in één ruimte, hè? Ze wonen gewoon bij jullie. Ja. Jullie kunnen dit natuurlijk niet alleen. Hè? Jullie hebben natuurlijk ook hulp nodig van buitenaf. Ja, ontzettend veel hulp. Nee, wij kunnen het absoluut niet alleen. We hebben bewoners nodig, we hebben vrijwilligers nodig. Maar vooral hebben we mensen nodig die naar onze winkel komen om de spulletjes te kopen die wij allemaal inzamelen. En we hebben natuurlijk mensen nodig die naar ons spullen komen brengen. Ja, het is natuurlijk wel belangrijk om inderdaad te vernoemen. Wij krijgen geen structurele overheidssubsidies. Onze mensen krijgen ook geen uitkeringen of dergelijke. Dus wij zijn echt puur afhankelijk van waar we in het winkeltje aan opbrengsten draaien. Daar kunnen we de woongroep mee in stand houden. En uiteindelijk, we zitten nu met 6 mensen te wonen. We zijn op zoek naar een locatie waar we wonen en werken kunnen combineren. En uiteindelijk willen we naar een complete groep van 15 mensen. Ja. Maar goed, het moet allemaal betaald worden uit het kringloopwinkeltje. Dus zijn we natuurlijk afhankelijk van mensen die spulletjes inbrengen. Langs zijn we natuurlijk ook heel erg afhankelijk van mensen die ook bij ons wat spulletjes komen kopen. Nou, en als Geert Toes denkt van, goh, ik wil inderdaad wel eens in de winkel gaan kijken wat ze allemaal te bieden hebben. Of we hebben misschien het spulletjes wat voor kwijt kunnen. Allemaal voor het goede doel. Voor meer informatie kunt je graag via www.tvl.nl. Dank jullie wel dat jullie hier waren. En jullie zijn echt jullie dromend naleven. En misschien geldt het ook wel zo voor onze artieste Nia van Dijk. Want ik weet niet wat haar druim inhoudt, maar ik denk dat het muzikaals is. En misschien is het wel dat ze de winnares wilt zijn van de Voice of Holland. Dat waren van strak wie dat zit, maar ze gaat nu voor ons zingen. Hier is ze voor ons met het liedje Alive.
driven by my madness of curiosity. I'm broken, I gamble with all the hearts that I get her. And it doesn't matter, just let me flood them with bitters. I've forgotten the taste of life with health and care. Now I get drunk and I choose to fail and to lose. But no more perfect life, this was the only way to make me. Only way to make me, yeah. Only way to make me feel alive. Stop telling me my life is. Stop telling me. Stop telling me. Stop telling me my life is a waste if I can build. Stop telling me my life is a waste if I can build. Stop telling me my life is a waste if I can build. Stop telling me my life is a waste if I can build. 'Cause I'm alive. I'm alive. I'm alive. I'm alive. I'm alive. I'm alive. No, I'm alive. I'm alive. Dankjewel. Wat klinkt dat ontzettend goed. Kom heel even van achter. Ninja, wat mooi. Dankjewel. Maar als winnares, want dat wil je natuurlijk, van de Voice of Holland moet je ook een heel veelzijdig type zijn, hè? Kun je een beetje jodelen? Jodelen? Oh jeetje, dat is best lastig. Maar probeer het eens, probeer het eens. Even kijken. Zoiets. Nou, dat klinkt ook best wel goed. Nee, ik ben niet echt een jodelkoningin, nee, maar... Jodelie, jodelaar, wat... Ja. Jolijn? Ja, dat dat klinkt toch hartstikke goed. Misschien voor jou ook wel heel... Ja, kan niet iemand van jullie Oh, ja? Ja, nou, je mag hoor. Je mag proberen. Nou, anders moet je opletten. Misschien ook leuk voor jou. Want 27 oktober wordt namelijk het Munttheater in Weert helemaal omgetoverd tot een meezingtheater. En dan helemaal de liedjes van The Sound of Music. En ja, iedereen kan dan meezingen. En Geer kunt er keertjes voor winnen. Dus jij ook als je wil. Gewoon even een mailtje sturen naar limburgvandaag@tvl.nl. En dan mag je dan misschien lekker gewoon meejodelen of andere liedjes lekker met zingen. Dus daar kun je alvast oefenen dan, hè? 27 oktober, zet maar alvast een kruis in je agenda en stuur maar even een mailtje. Ben jij misschien ook een van de gelukkigen? Ja, wie dat misschien ook ontzettend goed zou kennen, zou onze Frans Steunis zijn. Maar hier is ook heel erg goed in het bijzondere plekjes ontdekken in Limburg en ook bijzondere mensen. Maar deze week is er echt de weg kwijt. Kijk maar. Kiekers ben vandaag een posterhol. Postert, zeggen zij. En er is een Leo Roebroeks. Daar hebben we met afgesproken. Want achter me is een doolhof van een maïsvel gemaakt. En dan ga ik eens kijken of ik de Leo tegenkom. Leo! Ja, hoe is de Leo nu? Leo! Ja, bij mijn Leo Roebroeks komt iemand op het idee om dit tussen de maïs in te gaan doen. Nou Frans, is op eerste plaats welkom. Het is zo voor doen al een jaar of 6 dagen recreatie.
Dat wil zeggen, vooral de lui bezig met van allerlei simpele, eenvoudige spellen, zoals boerengolf, stap voor uur en zo. We hebben dan even bij hebben we ook nog akkerbouw en een stukje veeteelt. We hebben de mais toch nodig voor ons beestdag. En we dachten, ja, wie kunnen we op een leuke, eenvoudige manier gaat verzinnen voor een stukje uitbreiding voor onze recreatiedag. Nou, omdat we de mais toch nodig hebben, heb je weer gedacht aan, ja, hebben we wel eens vaker gehoord, aan een doolhof. Maar is er wel een iemand ergens uit wat die helemaal niet met roet kan? Is dat al gebeurd? Nee, toen deden toen nog niet. Ze zijn allemaal eruit gekomen. Binnen een uur zijn ze sowieso allemaal terug. Ja, mocht het in het geval zijn, dan zullen we toch op een of ander moment even doolhof naar moeten lopen, ja. En wie kunt je nu allemaal lopen in dit doolhof? We hebben je allemaal lopen uit zijn scholen, jeugdverenigingen, opa's en oma's met de kinderen. Noem maar op. Iedereen die even toch wel gaat ontspanning wilt, is de doolhof toegankelijk. Ja, het is het eerste jaar dat we zo hebben bedacht hebben, dus we moeten even kijken wie het loopt. Wellicht is een verhaling vatbaar. Ja, volgens mij wel, man. Ik vind het zelf heel erg gezellig. Ondanks dat ik al een stukje heb gelopen. Maar weet je wat ik ga doen? Ik ga nog een stukje door het doolhof rennen. Dus kijken of het een uitgang kan vinden. Ja, prima. Dan zijn we dadelijk bij de uitgang. Perfect, daar gaan we. Je bent weg, ja. Ik kom mij toch wel goed. Tom. En nu naar links. Let maar op, je komt goed. Kinderen, hierop. Deze kant. Kom maar. Ik heb gehoord, er zit een hele grote bruine beer. Nee! Yes, uitgang. Jongens en meisjes, hoe was het? Kijk, als ik ook wat geluk heb gevonden, hartig allemaal gezond en tot de volgende keer. Hey! Vanaf morgen kunnen alle fotoliefhebbers hun hart opholen tijdens het tweejaarlijkse evenement dat plaats gaat vinden in Rummung. Namelijk de fotowedstrijd en expositie Limburg Foto 2012. En bij mij zit Frans Gromme, voorzitter van de Fotobond Limburg. Frans, welkom. Ja, dank u wel. Wat is dat voor een evenement waar we morgen van kunnen gaan genieten? Nou, we organiseren in Limburg om de 2 jaar een fotowedstrijd voor alle amateurfotografen die aangesloten zijn bij de Fotobond. Dat zien er in Limburg ongeveer 600. En die zien we allemaal verenigd in clubs. We hebben in Limburg 36 fotoclubs. En die werden allemaal uitgenodigd om mee te doen. Hun foto's, hun beste foto's uiteraard in te zenden voor Limburg Foto. En dan hebben we een deskundige jury die niet uit Limburg komt, die dat helemaal onafhankelijk kan beoordelen. En die maakt een selectie uit die foto's. En er wordt dus donderdagavond wordt dan de uitslag bekendgemaakt. En welke ongeveer 100 foto's geselecteerd zijn. En wat dan de prijswinnende foto's zien, nummer 1, 2 en 3. Dat wordt dus morgen ontzettend spannend. Ja, zeker. Maar je zegt, de amateurfotografen kunnen hun beste foto inzenden. Wanneer spreken we eigenlijk over een hele goede foto? Waar moet ze rekening mee houden? Wat wordt op gelet? Ja, dat is inderdaad een moeilijk begrip. Hoe iedereen ook wel weer andere opvattingen over heeft. In elk geval kan ze bij een foto zeggen, die moet technisch in orde zien. Alhoewel tegenwoordig ook steeds minder nadruk op techniek ligt. Omdat ook met iPhones gemakkelijk. Ja, want dat is mijn vraag. Hebben ze tegenwoordig echt die ganse installaties nodig van heel veel geld? Nee, absoluut niet meer. Kijk, er gaat eigenlijk vooral om wat brengt ze met een foto over. Dus het moet ook een communicatiewaarde hebben. En dat kan op veel verschillende fronten liggen. Dat kan in heel veel foto's werden gemaakt vanwege de informatiewaarde als een herinnering. Maar ja, er werden natuurlijk ook foto's gemaakt hoe iedereen van zegt, wauw, wat een mooie foto. Maar er werden ook foto's gemaakt hoe iedereen van zegt, ja, wat is dat? Of toch wel apart. Dus foto's kunnen andere gevoelens oproepen. En het gaat er eigenlijk om dus als fotograaf iets verrassends neer te zetten. Hoe mensen van zeggen, oh, dat is mooi of oh, dat is apart. Ja. Dus, we gaan eens even kijken naar een aantal winnende foto's van voorgaande jaren. Ja, dit was een foto van Wim Fleuren. Dat had de 3e plaats gekregen. En dat is natuurlijk qua compositie, want dat is natuurlijk wel altijd erg belangrijk in de fotografie. Hoe is je beeld opgebouwd? Wat zijn de beeldelementen in een foto? Ja, wat zenig eigenlijk, want het is heel erg druk, maar...
Ja, het is een hele drukke foto. Het is opgenomen in een heel modern winkelcentrum. Hoe dus op de achtergrond zien we de winkelinstallaties en een hoop mensen. Maar het aparte is natuurlijk al die lijnen die het beeld verdelen. En nou ja, dat heeft daarmee natuurlijk ook wel een sterke, een aparte zeggingskracht, die foto. Dus eigenlijk een foto met karakter van nu. Ja, een hele moderne foto. Ja, dat mooi. Ja. Nog eens kijken naar een andere foto. Ja, dit is een foto van Gerrit van Harreveld. Van fotogroep F8. Nou ja, dit is natuurlijk primair een landschapsfoto. Maar het is ook rechts onder in de hoek loopt nog net een hond die toch even weer een apart element in het beeld geeft. Daardoor wordt het niet een hele statische foto, maar krijgt het ook wel weer een extra levendige dimensie. Dus het is een foto die natuurlijk ook qua licht en qua bewolking op het juiste moment genomen is. Ja, en deze is vorige keer dan tweede geworden, de andere wat verzorgen derde. Ja. Maar als ik dan kijk naar deze foto, volgens mij is dit echt een momentopname geweest. Ja. Misschien niet heel doelbewust getrokken, hè, die foto. Maar die andere foto, die is echt heel doelbewust gemaakt. Nou, ik denk dat de eerste, ik ken toevallig de fotograaf vrij goed, dat het echt, is immers niks aan het toeval overlaten door gestaan heeft en ook op het juiste moment de foto heeft afgedrukt. Ah, oké. Ja. Nou, dan ben ik eens benieuwd naar de winnaar van de vorige keer. Dat is wel heel wat anders, hè? Maar wel heel mooi. Ja, nou ja, inderdaad, de top 3 laat ook wel zien hoe divers fotografie is, uiteraard. En nou ja, dit is dan meer een sociale foto. Overigens wel in Limburg genomen, in Zuid-Limburg. Piet Schuttelaar als oud-politieagent erg veel contacten in Zuid-Limburg heeft. En ook nog hele uitzonderlijke mensen die zich niet zo druk op straat laten zien werd op te sporen. En de meneer heet Jesse en ja, dat wordt nog heel achteraf heel apart. Dus in die zin is het wel een apart beeld gezien de situatie, maar het is natuurlijk ook fotografisch heel goed qua belichting en kleur gedaan. En de kent heel goed nadenken over wat deze man is aan het bedenken, hè? Ja. Toch? Ja, let ik wel nadenken. Ja, kijk, goede foto's roepen ook veel vraagtekens op. Ja. De kijker moet ook eigenlijk zelf dingen kunnen invullen. Is dat ook een criterium bij het beoordelen van de foto's? Ja, kijk, fotografie is natuurlijk heel divers. Hè, dat hebben we al gezien. En al die diverse vormen van fotografie hebben wel weer ook zijn specifieke kenmerken hoe ze op jureers. Maar foto's die de fantasie prikkelen of vragen oproepen, die zien zeker meestal wel tot prijswinnende foto's. Nu zijn we de foto's van het jureren. Wie van u zijn er bezig? Wie van u zijn in de jury? Nou, we hebben in Limburg is er een aantal jaren geleden voor gekozen met 1 jurylid te werken. De mensen die je daar ziet, zien de hulptroepen, om het maar even zo te zeggen. Want kijk, er werden 600 foto's ingestuurd in dozen. Dus dat moet allemaal uitgepakt worden en klaargelacht worden. En is het trouwens anoniem, die inzending? Of weet de jury wel erachter wie? Nee, de jury kent sowieso nemers in Limburg. En de namen van de fotografen staan niet aan de voorkant, dus het gaat helemaal anoniem. En nou ja, het is 1 jurylid, dat heeft zijn voor- en nadelen. Maar er is een paar jaar geleden voor gekozen om toch een meer persoonlijke selectie te krijgen. Anders kreeg ze al gauw een wat gemiddelde niveau van fotografie. Ja. En nu kreeg ze meer een uitgesproken selectie van welke foto's er komen te hangen. Hoeveel jaar zit je zelf al in het fotografievak? Nou, ik ben eigenlijk pas 7 jaar lid van een fotoclub. Maar ik heb al vanaf mijn studententijd gefotografeerd. Toen nog allemaal analoog en met doka's en de hele reutemeteut. Tegenwoordig in het digitale tijdperk is het wel heel wat makkelijker. Ja, want wat is allemaal veranderd in die periode? Ja, de fotografie is natuurlijk toch erg veranderd door de digitalisering. Dus we hoeven... kijk, uiteindelijk is het natuurlijk wel zo... je moest wel oog hebben voor wat ze fotografeert. Maar hoe ze vroeger
een week moest wachten om te kunnen zien wat het resultaat was. Zien ze nou onmiddellijk die resultaat. Ja. Dus, en daardoor kunnen ze ook veel makkelijker nog corrigeren als dingen niet goed zien. Dat is waar, maar het neemt ook wel een beetje spanning weg, denk ik. Ja, het was vroeger wel heel spannend in de kieker. Ja, wat dat eruit klopt. kwam. Ja, dat is zo. Nou ja, dat is dan een van de charmes die we dan minder hebben. Maar daarmee is het natuurlijk wel ook veel toegankelijker geworden voor iedereen. Heb je hem ooit zelf al eens gewonnen, de wedstrijd? Nee. Ik krijg vorig jaar wel 3 foto's hangen die door de jury geselecteerd waren. En ik heb 4 jaar geleden wel een eervolle vermelding gekregen, maar ik heb hem niet gewonnen. Dat is en nou doe ik niet meer met, want ik ben degene die de jurylid uitzoekt. En dan werd ze natuurlijk ook wel een beetje. Dus ik doe het niet met, want dat zou aan competitievervalsing. Nee, dat zou niet mogen. Maar nu de grote vraag. Morgen worden de winnaars, maar 1 grote winnaar natuurlijk bekendgemaakt. Gaat je mij al een beetje bekendmaken bij het gaat zien? Gaat je al een tipje van de sluier oplichten? Nou, dat ken ik niet. Maar ik kan wel een raadsel alvast metgeven voor de kijkers. Dan kunnen ze door hun hersens al over pijnigen. De winnende foto duidt me in elk geval wel denken aan een discussie die in 1917, dat is al heel lang geleden, al bijna 100 jaar geleden, maar een discussie die in de wereld van de kunst nogal wat oproer onrust heeft veroorzaakt, vernieuwing. Dus Wim Wit, maar... het is een hele globale aanwijzing. Of denk je dat degene die toe zit, de winnaar is, nu denkt van tjaka, in de pocket? Nou ja, het mensen die erg toezien in de kunst zouden er misschien enig aanknopingspunt uit hebben, maar ik denk het niet. Okay. Dus ik hoop het daarmee alleen maar spannend gemaakt te hebben. Maar het is niet de bedoeling dat daarmee duidelijk wordt Wim de winnaar is. Ja, en deze wordt allemaal geëxposeerd dan. En iedereen kent de zijn. Iedereen mag bij de opening aanwezig zijn. Dus dat is dan morgenavond om 8 uur. Hoe ook de prijswinnaars bekend werden gemaakt. Maar de expositie staat nog tot 11 november in het EC Cultuurfabriek in Gemun. Dankjewel dat je hier wilt. Heel veel succes morgen. En Geer denken van, goh, ik wil erbij zijn morgen of ik wil die expositie zien. Dan kunt je natuurlijk voor alle informatie terecht op www.tvl.nl. We gaan er even tussenuit voor de reclame en zijn zo weer bij je terug. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Dennenbeek, Ovoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand en Ons Huis Reuver.